We vinden de regiodeal belangrijk voor de regio, omdat enerzijds Noordelijk Flevoland een hele mooie bloeiende economie kent. Maar anderzijds weten we ook dat die economie kwetsbaar is voor conjunctuurschommelingen. En daarom willen we samen met alle betrokken maatschappelijke partijen en overheden een brede, integrale aanpak voor de structuurversterking van de economie oppakken. Die gaat over verduurzaming, over talentontwikkeling, over het bouwen van nieuwe clusters. En we bouwen met elkaar dan aan het maritiem cluster, aan het mobiliteits- en infrastructuur testcentrum in Marknesse. En we werken aan de verduurzaming van de IJsselmeervisserij. En die drie pijlers samen geven heel veel nieuw perspectief aan de economie van Noordelijk Flevoland, zodat die ook in de toekomst minder kwetsbaar is. Voor wat betreft het mobiliteits- en infrastructuur testcentrum ben ik heel tevreden. Wij werken fantastisch samen met alle partijen. En dan noem ik er een aantal. Dat is niet alleen de gemeente Noordoostpolder, want op dat grondgebied gaat dat gebeuren. Maar ook samen met de Rijksdienst voor het Wegverkeer. Die zit nu nog in Lelystad, maar gaat de baan verplaatsen naar Marknesse. En die komt dan in de locatie waar nu de Duits-Nederlandse windtunnel zit. Daar zit het Nationaal Luchtvaart- en Ruimtevaartcentrum. En met al die partijen samen maken wij daar een fantastisch centrum, wat toonaangevend wordt in Nederland, waarbij wij de introductie van nieuwe voertuigen, en dan niet alleen op de weg, maar ik zeg wel eens te land, ter zee en in de lucht, dat gaan we daar realiseren. En dat is een fantastische samenwerkingsverband voor de regio, waarbij inderdaad, zoals Janico al zei, die sociaal-economische structuurversterking een boost gaat krijgen. En daar doen we het voor. Ik ben ontzettend blij dat alle partijen die zich betrokken voelen bij het maritiem cluster dit als een unieke kans zien om de economie van Urk ook echt te verbreden en samen te werken aan die brede welvaart. En dat doen we bijvoorbeeld met de gemeente Urk als het gaat over het creëren van ruimte voor het maritiem cluster. Het aanleggen van een nieuwe haven, een nieuw bedrijventerrein, duurzame bedrijfsterreinontwikkeling en duurzame gebiedsontwikkeling doen we samen met de gemeente. Maar ook doen we dat samen met de ondernemers die actief zijn in het maritiem cluster. Zij hebben nieuw talent voor de toekomst nodig. Die talenten die gaan we samen werven en opleiden en beide bedrijven zich laten doorontwikkelen samen met het onderwijs, met het hoger onderwijs, met het onderwijs wat zich al verbonden weet met het cluster. Maar we zoeken natuurlijk ook nieuwe partijen daarbij. En gezamenlijk werken we vanuit de overheden, het onderwijs en het bedrijfsleven aan die brede welvaart en dat nieuwe perspectief voor het gebied in Noordelijk Flevoland. Over 5 jaar zien wij een fantastisch mobiliteits- en infrastructuur testcentrum bij Marknesse, waar alle vervoersmodaliteiten worden gecertificeerd. We hebben daar een fantastische campus gebouwd, samen met bedrijven en overheden en onderwijsinstellingen. En dat is toonaangevend in Europa. Dus wil je iets op het gebied van mobiliteit, smart mobility, dan weet je dat je gewoon in Marknesse moet zijn. Nou, over 5 jaar dan is de naam van Urk en de scheepsbouw en haven gerelateerde activiteiten op Urk, die worden eigenlijk in één naam genoemd, in één adem genoemd met Rotterdam. Dat wereldberoemde havencomplex wat we in Nederland hebben. En tegelijkertijd weten we dan dat als we vanaf de A6 naar Urk rijden, dat als we nu rechts kijken, dat we dan een mooi bedrijventerrein zien. Maar links zien we dan een hele mooie haven- en scheepsbouwgerelateerde economie. Een economie waarin ondernemers ook met het onderwijs samen werken aan talent voor de toekomst. Ook jongeren op basis van skills en vaardigheden kunnen aantrekken en ook samen een leer- en werkomgeving bouwen om die economie, die scheepsbouw- en haven-economie van de toekomst ook samen te bouwen. En natuurlijk weten we dan met elkaar dat we een hele mooie campus hebben gebouwd waar onderwijs, overheid en bedrijfsleven samenwerken aan die maritieme toekomst van Urk. Nou, zoals Janico aan het begin van het interview al zei, we weten dat we een goede en een bloeiende economie hebben in Noordelijk Flevoland, maar dat die ook onder druk staat. En om onder die druk weg te komen, zijn we de economie aan het diversificeren. En dat doen we op een aantal manieren. Dat doen we aan de ene kant bij Urk, aan de andere kant doen we dat bij het METC. En daarom gaan we het scholingsniveau omhoog brengen. We zijn een ander scholingsniveau aan het introduceren. En dat doen we samen met Windesheim, dat doen we samen met de TU Delft. En dat betekent dat wij ook structureel en toekomstgericht bezig zijn bij het METC, samen met het onderwijs en bedrijfsleven. We weten dat in het maritieme bedrijfsleven het opleidingsaanbod en de vraag vanuit het bedrijfsleven niet goed aansluiten.
En tegelijkertijd, als we met alle ondernemers praten, dan weten we ook dat het goud van de toekomst ligt eigenlijk in die goede personeelsvoorziening. Goed geschoolde mensen met skills en vaardigheden die berekend zijn op de uitdagingen van de toekomst. Daar willen we met talentontwikkeling in het maritiem cluster aan werken. En dat legt ook de basis voor de welvaart in de toekomst. Want die welvaartsontwikkeling ligt eigenlijk in het menselijk kapitaal wat we met elkaar willen ontwikkelen voor het maritiem cluster.